Met 4500 atleten is de berenloop uitgegroeid naar een heel groot evenement op Skilge. De limiet is wel haast bereikt. Op de marathon doen zo'n 200 deelnemers mee, waaronder titelverdediger Raymond van Lunzen. Nou, de benen voelen wel goed. De omstandigheden zijn niet zo geweldig als vorig jaar. Volgens mij staat er wat meer wind als vorig jaar. Maar het voordeel is dat we terug de wind in de rug hebben. Dit is Mariska Kramer. Over 14 dagen wil ze een PR rennen op de marathon van Philadelphia. Nou is ze hier. Ken dat wel? Ja, ik ben heel goed getraind. Of ik nou tussen 40 kilometer train of op dit prachtige eiland in deze entourage, nou dan weet ik wel wat ik kies. Dus verwacht je net dat ik goed in knal, want dat ken het, want ik ren nu 2 weken een hele marathon in Amerika. Maar om hier een prachtige duel van te maken, ik lik mijn vingers erbij aan. Prachtig. 5 minuten Noël winnen is dan de start van de 42 kilometer en 194 meter op het pittige parcours van Skilge. En al heel gauw is duidelijk dat Raymond van Lunzen de vlugste is in die beginfase. Hij roemvlien hier het parcoursrecord 2:27:20 en is hier al op grote voorsprong op de nummer 2. En de nummer 2 is Jan Venhuizen. Opmerkelijk van Lunzen hier, want op 9 oktober draafde hij nog de marathon van Eindhoven. En wat kent Mariska Kramer? Zij rent net maar een horloge om, maar met een hartslagmeter. Duidelijke opdracht. De hartslag moet op een bepaalde hichte gebracht worden en dat tempo moet vasthouden worden. Van Lunzen zit dan al lang en breed in de duinen. En het egert fris bij de man uit Ljouwert. Zijn voorsprong is dan ook behoorlijk aan het groeien. Jan Venhuizen is de enige die het een beetje valgen kan, maar zit al op meer dan 2 minuten efterstaan. En Mariska Kramer rent haar eigen race. Is wel vieruit de vlugste vrouw, maar zoekt alleen nog maar naar haar hartritme en verder nergens naar. En dan zitten we al over de 30 kilometer uit Van Lunzen als eerste het straan op gaat. Maar dan, Van Lunzen houdt op te hudraven. Hij zit er terug. Zijn voorsprong is helemaal voort, want daar is Jan Venhuizen. Hij kwam nog 50 seconden na Van Lunzen het straan op. Maar hier is het dramatische moment voor Van Lunzen. De accu's binnen helemaal leeg en Venhuizen die slachten allemachtig God op het strand van Skilge. En dan Mariska Kramer, want die leidt prachtig op koers, jelwijs en rent een hele vlakke race. Hij zocht nog maar eens achterom, Jan Venhuizen, want hij kent zijn eigen haast net leeuwen. De grutte Raymond van Lunzen, die komt op een hele grutte afterstaan het strand aan. Hij kan deze berenloop op een buik schreeuwen. In een nieuw persoonlijk record van 2 uur, 32 minuten en 50 tellen is dit de nieuwe winnaar. Jan Venhuizen van Bovensmilde. Wat een onverwachte ontknoping. Ik had erop gehoopt, maar niet verwacht meer. Maar gisteren getraind op het strand. En ik heb ook gezegd, als de slag geslagen moet worden, gebeurt het daar. Ja, Raymond zat erdoor. Kijk hem weer versierd. De marathon van Eindhoven nekt Raymond van Lunzen. Hij werd uiteindelijk op meer dan 8 minuten 5e op Skilge. Voor het strand kreeg ik het al behoorlijk zwaar. En toen moest ik al een aantal keren wandelen. En nou ja, daarna ging het licht gewoon uit. En dan krijg je er gewoon geen tempo meer op. De benen werden erg zwaar. Ja, je krijgt ze niet meer omhoog. Ik ben blij dat ik me nog uit heb kunnen lopen eigenlijk. Mariska Kramer pakt haar 9e berenlooptitel en liet het helemaal klaar voor een NPR in Amerika. Ik ga me concentreren op mijn hartslag net op tijden en ik vind dat helemaal net moeilijk. Ik heb een doel over 2 weken en daar ben ik al maanden mee bezig. En ik kan het jood verschrikkelijk vergriemen. En ik heb mijn kant er goed bij, dus nee, ik had er geen moeite mee. Nee. Ik ben nu al benieuwd wat je in Philadelphia rest. Ik kijk.